Hallo, welkom bij mijn kanaal Boekenvirus. En vandaag heb ik voor jullie de debuutroman van Jane Harper, De Droogte. Je hoort misschien op de achtergrond van allerlei geluid. Het huis ruikt helemaal naar koekjes. Dochter heeft namelijk koekjes gebakken, dus straks gaan we lekker smullen. Het boek gaat over Aaron Falk. Aaron Falk keert terug naar 20 jaar om de begrafenis bij te wonen van zijn vroegere jeugdvriend. Bij hem is een familiedrama gebeurd. Hij zou zelfmoord gepleegd hebben, de jeugdvriend, en zou eerst zijn vrouw en zijn zoontje vermoord hebben voordat hij tot die uiteindelijke daad overgaat. Op zich, de dorpbewoners vinden dat niet zo gek, omdat Kiwara, zo heet het dorpje waar het in zich afspeelt, eigenlijk al 2 jaar kampt met een ontiegelijke droogte. Het wil daar absoluut maar niet regenen. Het is in Australië, dus daar kunnen we ons eigenlijk al iets bij voorstellen. We horen daar regelmatig iets van dat het daar echt wel heel droog kan zijn. Maar ze hebben de meeste boerderijen daar echt wel last van en staan eigenlijk op het rand vaak van een faillissement. Je ziet het dorpje eigenlijk ook uitdoven. Ook als het verhaal begint ook direct in die droogte gevoeld, ook direct heel die warmte, geen regen, noem maar op, staat eigenlijk heel goed beschreven. Hij wordt eigenlijk door de vader van Luke, zijn jeugdvriend, gevraagd om verder onderzoek te plegen naar wat er eigenlijk gebeurd is, omdat hij toch een beetje denkt dat dat niet zo is zoals het dorp eigenlijk vermoedt. Ter wil en dank, omdat hij eigenlijk omwille van zijn verleden daar zo snel mogelijk weg wil, gaat hij toch wel de plaatselijke politiebeambten helpen en kijken wat er allemaal misschien gebeurd kan zijn. En zo ontstaat eigenlijk het verhaal, wat ook nog verweven wordt met het verleden waar hij dan mee te kampen heeft. Hij is namelijk uitgestoten door het dorp. En ook dat verhaal komt heel langzaam met het verloop van het ene verhaal, komt dat heel mooi naar boven. Het was voor mij echt een boek op het juiste moment, op de juiste plaats en geweldig om te lezen. Wat ik er leuk aan vond is ook vooral hoe dat het allemaal beschreven was. Ik kreeg echt ook het gevoel van de droogte, het gevoel van wat gebeurt er allemaal, maar wat ook heel erg duidelijk boven kwam, hoewel dat het een stadje is waar het over gaat, is het dorpsmentaliteit die er heerst. Op het moment dat er een bepaald idee ontstaan is en men een idee over gebeuren heeft, dan komt het ook door uiting en dan wordt het ook door heel dorp gevolgd. Met als gevolg goed en kwaad. Ook de heersende partijen in het dorp, wie heeft het voor het zeggen? Hoe werkt dat allemaal? Komt daar echt heel hard naar boven. Wat ook wel heel fijn was, was op het moment dat er namelijk, er wordt heel vaak overgesprongen van het heden naar het verleden. Dus dat je stukjes zo heel een tijd door elkaar krijgt. Maar dat wordt eigenlijk grafisch heel goed weergegeven. En dat wordt eigenlijk gedaan door, kijk, als het heden is, dan, even zien dat hij het scherp pakt, dan is het hier cursief gedrukt. En op het moment dat we terug naar het heden gaan, dan krijgen we een gewone druk. Zo kun je eigenlijk telkens zien, is het nou van nu of is het van het verleden? En je weet eigenlijk heel snel, is het van het recente verleden of is het verder? Wordt er heel mooi in verwerkt. Ik zeg al, voor mij echt een geweldig boek op het moment dat ik het gelezen heb. Dus ik raad het eigenlijk iedereen aan. Ik zal hem nog eens laten zien. De Droogte van Jane Harper. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Indien ja, duimpje omhoog. Ik zal waarschijnlijk in de toekomst wel vaker zo eens één boek behandelen in een video. Omdat ik er dan iets uitgebreider bij stil kan staan. En jullie zien het wel verschijnen. Abonneren kan altijd. En tot de volgende keer.